Ja, kom maar. 1, 2. Een jaar lang heb je een festival in je hoofd en op papier. En nu moet het opeens in de Groene Ster, aan het meer, tussen al die bomen, moet het opeens tot leven komen. Dat is een heel spannend moment. En komt het allemaal goed? En wordt het dan ook hoe we dat hadden gedacht? En vindt iedereen dat ook leuk? En nou, weet je, dat soort kriebels, ja, die zijn er nu wel, ja. Wiels de swimmers aantaaien, zetten de bouwers terug. Het waar is nou nog min, maar dit weekend zullen de temperaturen tropisch wezen en er worden tongenbuien van zijn. De organisatie denkt dat ze goed daaruit binnen op neetwaar. We hebben zo'n dik draaiboek, daar staan allemaal scenario's in. Vorig jaar hebben we 2 keer moeten ontruimen wegens noodweer. Dus we zijn behoorlijk getraind al zeg maar, daarin. We hebben dat allemaal heel goed weer doorgenomen met het hele team. Dat gaan we donderdag met alle vrijwilligers ook nog een keer doornemen. Ja, als het gaat onweren, dan gaan mensen eerst schuilen. Als het heel erg wordt, ja, dan gaan we kijken of we mensen natuurlijk kunnen onderbrengen op een veilige plek. Want veiligheid van mensen staat altijd voorop. Het festival is dit jaar zowel 2 keer zo groot als vorig jaar. De kaartverkeer rint goed, maar er binnen nog wel een paar 100 kaarten te keer. Toch gaat de organisatie geen spiet van de uitbreiding. Nee, we hebben sowieso nu al veel meer kaarten verkocht dan vorig jaar. Dus dat was een heel goed idee, ja. Maar even schoolje voor het Rijnwetter, moet Eltsenien zelfs gauw weer terug, want het muzikale feestje begint vretemiddag al. Daar zit het hele aardinsturingssysteem van al deze lampjes. En er zitten allemaal verbonden, er zit allemaal een ledje in. En die worden allemaal individueel geadresseerd. En dan gaan we dit over het hele meer verspreiden. En daar komt een soort van... lichtshow. Ja, een soort van lichtshow. Daar staan straks beentjes achter je. En daar kun je een biertje bestellen. Hier kun je lekker zitten, genieten van het hele terrein. Dus wat hartstikke mooi. Er zijn 8 pilaren gemaakt van waterleiding. En er loopt water doorheen. En in het midden komt hier een plekje met 8 kranen. En mensen kunnen hier water drinken, zichzelf wassen, maar dan gezamenlijk in een kringetje. Dus dat is de bron.